professor Snuip stoot van de beste boot. Hey, de maai die snor snut, wat vindt er nou weer uit? Professor Snoort rent naar de brievenbus van de bisteboord. Hij wil de kranten hebben. Hij steekt één poortje in het gat. Maar wat is dat nou? De brievenbus is leeg. Hij vielt nog een keer met beide poortjes. Nee, geen kranten. Gauw rent er waarom naar de bisteboord. Ik begrijp er niet van. De kranten moeten er al oren wezen. Joe, waar had de krant uit de brievenbus hellen? Het bloedt stil in de bisteboord. De professor wordt een beetje lelijk. Wat hebben we nou? Hij ziet het onder de tafel en de stwallen. Hij kroept onder de bedden en in een oorjig kastjes. Geen kranten te zien. De professor wordt nog lelijker. Waar had mijn kranten staan? Hij stoot de kamer van Romke de Molly. Romke zit op zijn bureau, midden tussen de boeken. Hij had zijn bril op het puntje van een neus en leest. En waar leest erin? Mijn kranten? Dat was mijn kranten, Romke. Ik zit je met een knienenstut om dat ding. Jouw kranten? Ja. Die krant is van ons alle jij, hè? Nee, ik wil jou het eerst. Ik wil wat in die kranten lezen. Oh, wat dan, Romke? Het Nijs? Of het stripverhaal van Dikkie de Moes? Oh, ik weet het al. Dan was weten hoe de voetbalclub het jaar een spelen had. Ja, dat maakt je het in de krant staan, toch? Die gekke professor. Romke weet wel een hele soort van boeken, maar niet hoe voetballen. Hij wiest naar een hoekje in de krant. Een boekennijs, ja. Stiet hem een grote zwarte letters boppen. De professor leest het wel 2 keer. Boekennijs. Ja. Dat hier er ommers wel witte kin. Er is een nijboek over een hoen en een kat. Dat boek wil ik ook kopen. Ja, dat is mooi, Romke. Dat is heel mooi. Mag ik de krant ook even lezen? Ja, mijn best, ik had de krant al uit. Ja. Romke jouwt de kranten aan de professor. Dan neemt hij de beurs en gaat naar de winkel om het nieuwe boek te kopen. De professor leest de kranten. Ek de advertenties. Nee, je is ook er niet bij. Wacht eens even. Wat lees ik daar? De professor zet de bril goed op een neus. Er staat: Wij vrezen een flinke knie om elke dag uw kranten in de brievenbussen te doen. Fiets maar fietstassen vergees erbij. De professor leest het nog een keer. Dan springt er haast 10 uit het plafond van de bisteboord. Ja, dat is schrik wat voor mij. Ik ben een flinke knie. Die kranten heb ik samen in de brievenbussen. Ik ben om de knapste vinger van heel Friesland. En zo'n mooie fietsje wil ik wel aan. Ik zal er dadelijk zien. Wat zal Romke opzien? Professor Snoort, de krantenknie. Daar fietst professor Snoort de krantenknien bij de huizen en boorden langs, maar de grote fietstassen vol kranten. Hij stapt van de fiets en trouwt een kranten in de brievenbus. Dan klimt er weer op een fiets. En dan er weer aan. Hij rent paadjesdel. Hij gaat trepjes op. Hij stapt door een stek en squat zijn jas. Ho, ho. Een grauwe hoen wil hem in de koeten bieten. Af. Een lelijke vrouw roept dat het te let is maar de kranten. Wat in die krant te let? De fietstas wol maar net leeg. De professor trapert heel tijd stadiger. Het is al haast nacht als de laatste kranten in de brievenbus laait. Ik kan niet meer. Ik zak je haast aan de kniepoortjes. Wat een werk. Oh, en morgen dan moet ik weer overal naar je kranten brengen. Oh. Maar een plof zak het er op Beerdel. Hij denkt en denkt. Zou die kranten net hudder en makkelijker in de brievenbus krijgen? Daar zal er wat op uitvinden. De professor shit van Beerdel en verdwijnt in het uitvinderskamerke.
Hij zet de fiets maar de grutte fietstassen midden oer de vlier. Hij neemt een ijzeren stang. En maakt er een grutte hoorn aan. Dat is prachtig. Daar past krekt een krant in. De stangen met de hoorn komt aan een motorke op de pakjedrager. Schroefjes vast. Op het stuur naast de bellen maakt er een rode knop. Dit ligt het erop. Nou, nog een beetje uitvinden, spoeier erop straaien. Kleer is het. Oh, dat is wat te vallen, professor. Nou ja, dan gaat het misschien wel beter morgen. Zo. En wat dat ik zo is, dat kennen we morgen, Sjen.